Kneppelvreed. Aaroene wieken wie het alweer 60 jaar. Hoe staat de Friese cultuur er nou voor? Is het folklore of ben wij klaar voor de prestigieuze titel Culturele Haardstad van Europa in 2018? Maar 6 mensen uit het Friese culturele vak taasten wij de grenzen aan van de Joerdaanse Friese cultuur. Zolang de wien van de wolken waait en gas groeit en de been bloeit en de zinnen opgeet en de vrouw besteedt. Zolang zullen de Friezen en haar cultuur bestaan blijven. Het is verzooid door de middeleeuwse aasgas in de oud-Friese wetsteksten. Zolang de wien van de wolken waait. Niek de Vries, Ted Roosendal en Raymond de Jong werken alle treien stug terug in het Friesk. Het klinkt toch prachtig, dus daarom doet het eigenlijk, denk ik. Maar dat had misschien een sentimentele reden. Ja, een economische reden had het net. Dus dan is het eigenlijk iets van ik ken het net litten of zo. Ja, hoe dat correct zit, dat weet je net. Je doet het gewoon, dus zo zit het in wel. Alle treien vielen ze de warme bomen met Frieske taal en vage begrippen als identiteit, erfgoed en Frieske cultuur. Een warme boom die het waardevol is en dat docht. En het is altijd grappig om te zien dat men in Friesland altijd heel positief is. Dus men is altijd op een manier enthousiast. Dus ik vind dat wel mooi. Het is een beetje een rare stelling. Want als dan zei van nee, ik denk net dat het in Friesland het al docht. Dan zou ik als kunstenmaker eigenlijk zeggen hoe mezelf, ja, wat ik doe er eigenlijk aan, maar toch doe ik het maar omdat ik het leuk vind om te doen. Tuurlijk doet het in Friesland de taal, en natuurlijk ben er in het verleden meesten geweest, schilders en van nou een heel soort schilders. Ik artiesten die daar gewoon wel dat doen, ik op landelijke schaal. Doe zit vast wel aan erfgoed en doe kerst ik wel verneden, maar en in Friesland is dat misschien moeilijk, omdat het natuurlijk heel lieds is. Maar ik denk dat het in het Nederlands is dat in feite hetzelfde. Want daar is echt gewoon een grote groep hard van meisjesjongens en een liedse groep hard van iets orenkunst. Er zou dus van alles mogelijk wezen matten. Maar een warme boom kan ik verstikkend werkje. Men is heel vaak hier, hè, toch heel wat naar binnen rjochten. Ja. Mensen ziet het als een soort cordon om het Friesk. Om de taal heen, zo van jongens, we moeten dit beschermen met z'n allen, dan zullen we in de buiten. Daar gebeurt van alles, maar jongens, kom er net aan en denk erom dat je met haar, zodat je er bent nu krinkje is of zo. Ja. En ik denk van ja, draai die om, schön naar buiten. Ja. En ontstaat vanzelf iets nice, want in de oude boeken van Jurgen Verlien, daar is het eigenlijk oors. Ja, tuurlijk. Hij, gij, schei. Dat hoeft nog niet meer. Raymond signaleert boven dat een twadeling in het jonge Frieske publiek. Een pad bleef de Frieske cultuur om Jermien, een oorpad zaait het helemaal niet meer. Ze vinden het meestal in mijn geval juist net leuk dat ik het in het Fries doe. Als het boven de lijn Haas, Lauwert, een beetje richting Dokkum, die kant boven Dracht niet meer wat, dan is het Fries onder Jonge Rijn en op Squalen wordt nog redelijk sprutsen en wordt redelijk broek. Als het eronder komt, ik moet echt niet in Heerenveen op middelbare school en mij een Frieske rap komen. Dat is totaal net cool. Maar dat is natuurlijk een heel wat de meesten die binnen dan. Die ben eerst jong natuurlijk, logisch. Maar dan op een gegeven moment ben ze 30 of 24 of 30. En dan vinden ze het niet wel mooi, zeg maar. Maar ik denk, leidt het ook om onderwerp. Ik kom dan uit Veenwouden en daar vind je het Fries heel gewoon. Iedereen praat Fries, mijn hele familie op squallen, de leraar. Maar daar zit een Nederlandse band tussen. Maar weer heel gewoon om Fries te praten. En dan zag ik dus ook in dat gebied, had bijvoorbeeld de hoenekop. Die jongen, ik sla die op haar haast. En ik zie gewoon al die knullen van 15 jaar, die vinden dat prachtig. Ja. Ik zit zo smoor op achterras, jongen van mijn goal. Nee. Ik zit zo smoor op achterras, jongen op zo smoor ben ik op. Maar nou, ik zit in een rap, hè. Dat is toch weer een stadscultuur die is dan in eerst deel geweest. Dat is net een rock. Nee, dat is net mijn gitaar en een kist bier op het podium. Ik wil vaak een kist bier op het podium, dat is een oor verhaal. Maar het is toch... dit is een soort stadscultuur, lijst niet eens deel in Veenwouden. En dan heb men toch... Dan is de afstand toch te groot. Ja, dan is dus het verschilt heel wat per groep, blijkbaar. Ja, inderdaad, ja. Dus het zijn al je 80 groepjes dan, blijkbaar. Ja. Ik sta erom in voor het hinnen. In het zuster van de nacht, je de vrouw aan huis voorbij. Ik ga dat motorje worden. Niet een jongen,
Bij historicus Goffie Jensma, dichter-journalist Abe de Vries en Saskia Bak van het Fries Museum libbert het gevoel dat de cultuur na je paden niet slaan moet. Wil het door blijven. Als museum zien wij ook daar hebben wij ook mee te maken. Als je kijkt naar het erfgoed is dat een ander verhaal. Hè? Er is een schat van erfgoed. Maar als je kijkt naar nieuw jonge kunstenaars, dan is dat weinig. Ik zou liever meer hebben. Zeg maar, hè, kunstenaars die getalenteerd zijn, die moeten weg voor hun opleiding. Nou, die blijven grotendeels weg. Dan rist weer ons in het probleem van het ontbreken van grote culturele instituten. En dus maakt er wel wat van. Volgens mij gaat het vooral om de opleidingen. Ja, opleidingen. Dus universiteit en conservatorium en dat soort zaken. Hè? Ja, en het is een wonder dat Friesk, de talige cultuur en die unieke Frieske materiële cultuur, daar sto dan meer op doelst, dat nog bestaat. Hè? Dus, ja, maar dat is net, ik bedoel, in Nederland wordt de cultuur natuurlijk enorm subsidieerd. Hè, zonder, dus wij hoeven nog net kijken te doen alsof dat uniek is voor Friesland. Want als de opera in Amsterdam net subsidieerd wordt, dan kun je die ook wel opheffen. Ja. Hè, dus dat is extra. Maar Friesen hebben nou een keer een sterk gevoel van verbonden met haar eigen streek. Dat hebben deze mensen en ik. Daarom vreeg je weer haar een voordracht te maken, die wat zaait door haar leefde en argewaasje van Friesland. Dat matten ze dwan in twattal. Maar wie een toch nog wel redelijk bij elkaar is, vond ik eigenlijk. Ja, dat zie ik net verwacht. Nee. Ik denk, ik maar met mensen op tafel, maar nee, en het grappige is, we doen alle drie heel verschillende dingen. Dat we misschien dezelfde dingen aanrennen. Rin mij mee, weer een keer los de houtwal, zitten we weer een maand bij de poel. Rin mij mee, weer een beetje terug de bos, jet iets golden wolven bij de streep. Ted ziet het antwoord in haar eigen oeuvre. Ja, shit, dat hele verhaal hoe hege kunst en folklore, daar zit ik zelf ben ik helemaal niet zo mee bezig. Dat vind ik eigenlijk dat stekt me haast een beetje. Dan denk ik, oh, maar wat is dan heeg? Wat ben ik dan dat ik heeg ben? En wanneer ben ik dan folklore? Dat stekt me zelfs wel eens een beetje. En dan denk ik van, elke keuze er is, zat er is. Dus ik zo net wat ze vreden, of tenminste wat ze graag willen, is een soort verklaring. Nou, mijn verklaring is dat ik een jonge keusner ben in Friesland die het dwan en docht. Dat is het eigenlijk. Dat is mijn positie daarin. En dat ik zelf meidje wel wat ik meidje, dat is het wonder te worden. Dat is mijn wereld, daar kom ik bij. Die verhalen door die wonderdokters. Toen ik liet wie, ik dat op de basis kwam en van mijn boerman. En op jedjes, op wie hij het mem vertelden ze erover. Dacht ik, prachtig. Nou, waar ik het ooit nog eens zo had, dat is dat. En dan ben ik helemaal niet bezig met dat hege, lege, middelmatige kunst of wat dan ook is. Dat is mijn verhaal, dat wil ik vertellen. En dat probeer ik zo mooi mogelijk te maken. Dus steek ik al mijn tijd, energie en leefde in. En wat de meesten er dan van vinden, ja, vanzelf hoop ik dat ze het mooi vinden. Maar ik hoop net dat ze het betitelen van dit is zulke kunst of dit is zulke kunst. Nee, dit is gewoon wat ik kwijt wil en daar doe ik heel hard mijn best voor. Dat maakt eigenlijk een soort commentaar wezen op. Ja, maar dat zoek ik dus net ha. Nee. Dat is het gekke. Mijn verhaal is eigenlijk, ja, ik doe het gewoon. Dat is eigenlijk, daar kom ik goed op uit. Ja. En ik denk dat ik dat in die zin ik net heel poëtisch hoef te zeggen van Janne. Nee. Maar dat ik het gewoon vanuit mezelf in een PSN gewoon saas is. Ik denk dat dat genoeg is. En doe zoals bijvoorbeeld, het wel poëtisch dwang kennen, want dat is die...
Ja, wereld. maar dan moet ik al eerst wat bedenken, hè? Ja. Ja, dat is lastig, hè? Want ik schreeuw natuurlijk. Dus, Ja. dus ik... Dus toen zei ze het net. Eigenlijk zie ik die dingen net, want die zitten in mijn gedichten. Ja. En omdat ik het net dadelijk zou rechtstreeks zie ik, en daarom schreeuw ik gedichten. In Friesland bestaat een lange literaire traditie. Van de 17e eeuw. En dat betekent dat er een hele lange traditie is geweest die mooi verharen kist. Dat jouwt een basis onder het werk van Jood de Daai in mineren. En dus wat dat betreft is de Friese poëzij wel valt op, vind ik, in Nederland. Alleen nog wij binnen er net echt in slagen om dat de rest van Nederland niet duidelijk te maken. Iets onbenoembaars galmt in de industriehaven. Is het een misthoorn of een gapende burgemeester? Dan kaatst het tegen het glazen front van de kassen. De rotholle kiezen van de shiny new mainframes. Om zomaar de modderpoelige zilte zomermorgen in te vliegen. Over de schuren heen van de 15 stemhebbende plaatsen die Herbijen telt. En nog verder. En nog verder. Tot stemmen er niet meer toe doen. Ja, ik snap hier echt helemaal niks van Abe de Vries. Ik heb nou ja lessen toch een pleit gehouden om poëzie tweetalig te publiceren. Dus als de dadelijk tegelijk dus mooie Nederlandse oerzetting in een boekwerk zoals de dwang in. En dan was het dan misschien bereikkist is dat het receptiecircuit volle groter wordt. Want dan ken het ik hielden als Nederlandse poëzie. En dan ken het Nederlands literaire veld ik eens wat zeggen over wat wij in Friesland wat we maar douane binnen. Want op dat vlak gaat het natuurlijk net zozeer over welke taal doen we dat. Maar dan gaat het over wat hebben wij te melden. Ja, kom maar. Kom hier. Kom maar. Bang! Samar slacht een lienige hazertje in de hikken. Want ik ken niet een ding wel. Ik ken goed op hazen mikken. Ik zou ik wel binnen Friesland alleen nog maar werkje kennen, maar dan is het de vraag: is dan genoeg projecten dwan om die bezig te houden? Ik werk je bijvoorbeeld, ik wil eens Fabuog, daar ga ik in Tetmos staan te spelen. Nou, die jongens doen echt prachtige dingen, dus die vind ik gewoon alle keren weer wat op nij uit en dat doen ze eigenlijk al hier binnen Friesland. Dus denk ik, ja, dat kan wel, als het maar genoeg, maar dan mag het zelf altijd weer op nij uitvinden. En ik denk dat het daar wat mij te krijgen had. Dat ik zelf elke keer daar mij dwande wezen wil om steeds iets nieuws uit te vinden. Dat ik dan binnen Friesland mijn eigen wel kwijt kan. Maar ja, dat is moeilijk in de toekomst te zien. Hè? Want het kan best wezen dat ik wel eens iets moet in Friesland dwan. Of een combinatie daarvan. Kom mij mee naar het bosk van een raven. Maar ik versteer. Get iets krasken raven, zien u spelen. Ze boy. Wat ik van Fisk en Weesk vertel, is er om mij oerzet. Uit het onhellerig praat dat ze hier. Conservatief gaat net over werd het speelt. Een gedicht terug een Amsterdammerskreun in Amsterdam. Kan wel volle conservatiever wezen als een gedicht terug een Dokkumerskreun wat speelt in Dokkum. Dat heeft er niks met te maken. Het is maar kijk, waar wil je het door hebben en hoe doe je dat? En dus welke vormen kiest je van die taal? Nou ja, in dat daar lezen aan de ene kant lezen de mogelijkheden van vernijing. En aan de andere kant leidt het in het combineren van wat je zelf mooi kregen hebt door die achtergrond. Mooi impulsen van vier de boet. Mooi noemen. Vind mij mee hoe het weer en hoe het zal. Haf ik al. Het inhelle nachtbriefje. Mooi de kieuwen.
van een viskersdicht. De wadden weer noord om uw zinnen. Het beste part ervan. Grier in het reem heel dichtbij. Dat mij het liefste. De wadden weer noord om uw zinnen. Het beste part ervan. Dat mij het liefste is. De wadden weer noord om uw zinnen. Dat het liedje verdwijnt in het butten. Dat is een feit? Dat is een feit. Oké. Dat is een feit. Goffe Jensma en Niek de Vries beziek je in Vudden te vangen waarom ze er al eens net op praten willen. Oh ja, dat is maar een feit. Dat is een we feit. kennen natuurlijk als een dialoog dan, hè? Ja, ligt het mij beter. Ja. Dan wordt het wat libbeler. Waarom zoenen wij de natuur tjen houden wollen? Give me one good reason why we shouldn't continue this text in English. Ja. Kan me een goede reden. Omdat we het binnen. Of net? Ja, is dat een goede reden? Nee. Nee, maar wat ik veel niet in verneem is, ik wil net in de liedse positie. Ik net. Nee, ik net. Nee. Dus wat ik zie is van dat... Ja, dat is het hele probleem hier. Op het moment dat er oer begist te praten, Dan is dat het er al- oer begist Ja. te praten, dus net in begist te praten, Ja. maar oer begist te praten, dan is dat verlen. Ja. Want dan kost alleen die eindeloze Oké, discussie. dit is de een hele goeie. dag, Dit is een goeie. Dat elk mag er net op praten. Precies. Oké, Nou moest het heel goed noteren, was het best creep. Ja, maar één goede reden. Ja, dat is een beetje dubbel. Want aan de ene kant is het soms te benadrukken. Dat is de Friersbest en dat het die identiteit is en speciaal en authentiek. En aan de andere kant mag het natuurlijk net een soort folklore schreeuwen. De nieuwe media ben sowieso voor mij positief, omdat het gewoon die publiek bereiken kerst. Hoe dat zit mij, de Friese identiteit, daar had ik me eigenlijk net zo bot mee dwaande. Ik maak gewoon wat ik schreeuwen wil en dat had natuurlijk duidelijk een Friese achtergrond. Maar mijn doel is net om mijn Friese identiteit te profileren of zoiets. Ik hoop dat op het moment dat de oer begint te praten en net in, is het mis. Ja, als de Ruby is te praten, dus dat ga ik elke keer een beetje. Ja. Maar dat is juist als dit. Ja, zeker. Maar ik. Dit begrijpt net. De Friese beweging als zodanig is opkomen als een particuliere beweging. Dat is een organisch groeiend geheel. En dat is, naar mijn betekenis, een hele lange onren in de 19e eeuw. Maar dat het wat van een massale beweging krijgt. Massaal is altijd tussen schrapjes. Maar dat is in de periode 1900-1940, zeg maar. Konden er alle keer Friestalige tijdschriften, squalmasters schreeuwen stukjes aan blad en die krijgen er wat voor, er worden advertenties in plaats. En om die tijdschriften heen ontstiet een Friese gemeenschap die een Friese identiteit deelt. Na de oorlog had de oerhiet dat feitelijk oernomen stadig aan. Heel lang is dat particulier initiatief nog besteenbleund. Maar tegenwoordig is Friese cultuur van de grootste pad en oerhiets ongelegenheid worden. En als het nou juist in hokker maatschappelijke processen zitten wij nou als in Friesland, dan is dat globalisering. Hè? Dus wij staan op, maar wij zetten het nijs aan Al Jazeera. Wij joggen naar de Nederlandse omroep, wij joggen naar de BBC, naar Duitsland als we dat willen. Wij googlen je de hele vrouw terug. Dat is uw maatschappelijke positie nou. Dus daar zit hem ik de oorst. De natuurlijke gang van de vrouwtskiernis is
dat het Lietse verdwijnt in het grutte. De duivel schiet altijd op de grutte bult. Waarom kunnen we er net op praten? Als tu daarover praten worst, dan... Dan wat? Dan wat? Die toon is cynisch. Klopt het dat? Nee. Waarom kunnen we er net op praten? Als tu daarover praat, dan is het clear. Dat ken het. Waarom niet? Dan is het dien. Dan is dat slim. Nee. Misschien net. Dan hoeven we het net meer te verdedigen. Dat zou prachtig wezen. Dan hoeven we er net maar door te praten. Net meer op Pieter Wilkers. Obe Posma? De Wico's. Dirk van der Ploeg. De Sambrinko's. Friese cultuur. Maywood. Cultuur. Romy. Stem van de Friese wouden. Cultuur. Frits Korbach. Culture. Sven Kramer. Cultuur. Oké, Doutzen Kroes. Hege cultuur. Oh ja, je was Halbersma. Net op praten. Nee? De kunst van Friese cultuur is net op praten. De kunst van Friese cultuur is provoceren. Hoe dan? Lynch, de regisseur. Nog meer? Die onder cameraman. Op kant. Maar de man van het jocht. No? Wat meen je? Als je hier nou om je heen kijkt, dan heb je ruimte. Dit is een fysieke ruimte. Maar eigenlijk wil je ook een mentale ruimte. Ja, precies. En dat is wat je nodig hebt. Omdat dat weer kan leiden tot nieuwe dingen. Ja. En dan heb je ook niet dat proces van inderdaad alles op hele kleine schaal, het hele pakket willen. Dat kan niet. Nee. Maar ook niet de minderwaardigheid daarover. Dus veel beter concentreren op de dingen die we hebben. En daar nog een paar toffe dingen aan toevoegen. Ja. En een soort verandering van denken. Ja, precies. Ruimte proberen. Creëren voor nieuwe dingen. Ja, precies. Ja, in plaats van alleen maar terugkijken. En je kan terugkijken vind ik heel belangrijk, maar dan moet je terugkijken niet met het idee dat we het terug willen hebben. Nee. Maar terugkijken naar hoe komt dat, wat zijn de kwaliteiten, wat is hier belangrijk om het te begrijpen. Terugkijken doe je ook alleen maar om weer verder te kunnen kijken. Ja, precies. Wat ik in Friesland leuk vind, is juist dat die cultuur wel echt beleefd wordt. Hè? Dus dat vind ik een heel positief ding. Dat mensen voelen zich betrokken bij die cultuur. Bos. De stad? De stad. Of de boerderij? Of bij huis. De boerderij. De boerderij. Ik sta bekend als Raymond de Rapper of Us Rapper. Weet je wel? Dus dat je had hem aan hoe meestal dan als joggen. Je sluit je meteen ben je van hun en is dat. En ja, het maakt mij net zo heel veel uit. Maar het doet me wel te kwart, want ik doe volle meer. Ik doe beeldjes in de kunst, ik maak je video-ding. En rap is maar een onderdeel daarvan. Als ik mijn leven over zou mogen doen, dan zou ik hetzelfde doen als, anders doen als. Ja. Of Ruimte, hoe noem je dat? Astronaut. Ruimtevaarder wou ik zeggen. Boer, astronaut. Kunstenaar.
Raamprostituees kijken alleen maar naar buiten. Ja. Behalve als ze werken. Ja, dan niet. In de pauze. Nou, er is net een directe component Friesland in mijn beeldje in de werk. Maar ik ben een Fries, dus zit er altijd mijn achtergrond op een of andere manier in. En als het heel vier erop ingiest, zit er wel degelijk een Friese component in. En dat is dat in Westritis heb ik het over dat mensen anno net de volle meer nijtinken. En dus hun hollen het broek. Ik schilder hier nou portretten zonder hollen. En heel wat rug te winnen op consumeren. En heel erg benauwd en liets tinken. En dat vind ik dat hier nou in Friesland ik gebeurt. Maar dat gebeurt ik in Twente, maar dat gebeurt ik in Limburg. Dus dat is een component die ik mij Friesland te meidje net, maar dat gebeurt ik in Utrecht. Dus dat wordt maar steeds, dat gebeurt overal. Maar dat is net specifiek. Ik ben geen landschapsschilder of zo net. Op het moment dat je binnen een gebied blijft, ja, dan blijf je daar maar verder. En kunst, specifiek als je het over kunst hebt, dat is natuurlijk ook internationaal. Hè? Dat zie je met die grote tentoonstellingen, Kassel, Venetië. Dus dat biedt juist veel kansen. Dus dat zie ik niet als bedreiging. Wat belangrijk is dat je als regio goede wisselwerking zoekt. En dat je feeling houdt met wat er om je heen gebeurt. En dat je daar de elementen die relevant voor jou als gebied zijn, dat je die gebruikt. En dat je daar iets mee doet. Ik bedoel, rap, ik bedoel, zong, ik bedoel, muziekmeidje. Maar op dit tijd zit ik me echt even helemaal in de buurtje in de keus. En is dat juist ik daarom, omdat dat nou zo'n ongerustelijke vrijheid en zoveel mogelijkheden jouwt. Ik in kwart zou ik exposeren in het Midden-Oosten, in Jordanië. Dus daar kom ik mijn Friese rap kom ik daar net. Mijn Nederlandse rap kom ik daar ik net. Maar toch het meisje van schilderijen en daar een verhaal met muziekje te vertellen, kom ik er wel. En dat is leuk. Waar van je meesten in de zeel viel om een echte Fries? Ja, ik. Do, namen? Gauke. Zitten. Gauke is een echte Fries. En Gauke, als je naar de beste tung giest, giest er dan als eerste naar de zeehinders. B, naar de skiepen. C, naar de chinchillas. Of D, aan het bier. Nou, het skiep. Als ik mijn lippen op een nijdwang hoor, dan word ik A, een boer. B, een leraar Friesk. C, een IT-specialist. Of D, ontdekkingsreiziger. A. Ik hou net van A, eerpels. B, troubadours. C, skiepen. En D, tradities. Troubadours. Gauke, je hebt 34 punten. Dat betekent dat ik de derde verklaring het meest van tapos ik vind op Friesland. Tegen tang Gauke. Gradien. Friesland, het land dat hem verdiert en beziek het grutte tinken. Waarvan de troubadours in elk borstschip klanken klinken. Het land waar mijn witse stier en waar ik deel van ben. Waar ik mijn hele libben tot ik rijd erin. Maar dit is echt het land van versklampen en van angst. Doch maar gewoon, dan wordt het langst. Het land waar best genoeg een antwoord is op alles. En waar een braindrain en vergriezing al jaren het geval is. Waar men in een krinkje stiert te sjen dat wat wie. En dat graag behouden wil, maar dat jet iets nimmen die. Was altijd taal voor eeuwig bloed, dan binnen Friesen blied. Maar zet worden in de volgorde van de juiste tijd. Jonge Rijn broek het Friesk, maar denk om de stavering. Ik als zwarge dat Sint-Wurg van een grutte hapering. In de populariteit. Het land waar Friesk net cool is. Dus dat van de subsidies, dan krijg het grutte doel is. Het land dat hem mitten wil met de rest van de vraat. Maar als die vraat dan binnenkomt, dan is het welkom koud. Het land dat geen land is, maar een Lietse provincie. We wennen toch een volk van eigen wieze meesken. Mijn eigen wieze weesken en een gebrek aan ambitie. Geen talent, geen toekomst, geen humor, geen visie. Het land dat wij graag een beetje opfokken. Friesland, de wienwaard, liet je me uit de tinten lokken. Geniet van dat wat is. En doch wat mij hem krijgt. Zocht dynamisch naar de toekomst. Dat liep het us het best.